Omroep Friesland. En ik denk dat het hoogmoed is om te zeggen dat het mij net gebeuren zal. Wat kan Harkers doen om te helpen? In deze actie hopen wij iedereen zijn hart helemaal hier te zetten en jouwt wat hij jouwen kan. Dankjewel. Klaas de Vries, directeur van de Voedselbank in Ljouwert. We zullen u zien zetten. Graag gedaan. Ja, oké, graag gedaan. Doest liet wie is koers kiezen, politie, piloot, of raad van een filmster, mijn centen biedt hoort. Maar wat hast nog te kiezen, als net kietlijk als het zoer, en mijn schulden bij het soort, zelfs het dreamen net meer woord. Kom erbij, kom erbij. Genoeg materialen voor die en mij. Ze jaren mij een oor, de schaamte voorbij. Een het van steen, met een gouden in, had we dealen, maar jij ze niet. Want genoeg materialen voor die en voor mij. Naar de voedselbank om eten wie mijn eer tonight. Maar dat kwam op mij wij toen ik dien kreeg die tijd. Wiekeliks als de verhalen van Paken en Beppe. Eten wat de pot schaft en het vaker scheppen. Ik zag de gegevens op achter mijn computer. Gang dat uit mijn scooter. Krijg ik net een boete, maar sluister je. Ik ken het in zijn auto betelje. Ik krijg eten van de voedselbank, dus je valt neer te heljen. Ik ga je net verkozen om te eten nu dozen. Die we vroeger inzamelen, vallen in het oorzen. Anders maak ik mijn hoes nog uit. Beste politie, dat spiet niet, zei de man. Ik maak je wel een notitie. Kom erbij, kom erbij, bij. Genoeg materialen voor die en mij. de jaren mij een oor, de schaamte voorbij. En het van steen met een gouden in. Had we dealen, mooi als een in. Want genoeg materialen Voor die en van mij. Dus kanten die maken de drompels heet. Voor zij die vier net ons meer kennen. Breng ze omleeg, kom in beweeg. Werken en mee zoals nog in genoeg materialen voor die en mij. te jaren mij een oor, de schaamte voorbij. Een het van steen met een gouden in. Had we dealen, mij elsen in. Genoeg materialen voor die en mij. Together mij een oor, de schaamte voorbij. Een het van steen met een gouden in. Had we dealen, mij elsen in. Want genoeg materialen voor die en voor mij. Voor die en voor mij.